Traman, ik zag volgens mij de boestijger daar verderop. Dat kan niet. Ja, ik zag hem volgens mij hoor. Ik zag een glimp, ik weet niet zeker, maar hij is iets met een spoor of zo. We gaan het zien. Ik weet niet wat hij van plan is. Hier is hij! Stop. Boestijger, stop! Boestijger! Op de grond! Op de grond! Jullie op de grond! Ik heb hem onderschot, Traman. Ik heb hem in mijn vizier. Hij is in het nauw gedreven. Traan man. Je weet nog lang niet hoe overpowered ik ben. Oh mijn god, Traan man, wat gaan we hier doen? We kunnen hem nu gelijk neerhalen. Ik denk niet dat zo'n slim idee is, want als jij mij neerhaalt, ga jij ook neer. Wat bedoel je? Ik heb zo'n hulpje, net als jij. En die staat in de verte met een sniper op jou te schieten. Kom maar eventjes naar voren. Een hulpje? Ja. Beertijger, kom maar hoor. Traman, ik moet even naar de wc. Schiet op, we zitten hier midden in de molen. Sorry, weet je, dit gebeurt wel eens. Nee. Dat ben ik dan, de beertijger. Wie is dit? Daar is hij dan hoor. Hier is mijn grote vriend beertijger. Hallo poestijger. Hallo. Dit is dus de traanman waar je zoveel over gesproken hebt. Jazeker. Ja, ik wil hem neerhalen. Jullie moeten wachten. Op mijn hulpje, anders is het niet eerlijk. Jouw hulp. Moeten we nou weer op jouw hulpje wachten? Poestijger, ik ben mijn berenteken zal vergeten. Alweer. Dus anders heb ik zo'n kriebel, poestijger. 1 seconde. Ik kan beter voor visstijger niet kiezen. Even rustig aan. Oh, daar ben ik weer, Traman! Kijk, daar ben ik weer! Oh shit. We pakken hem, maar we halen hem neer! Hallo, wacht. Nee, wacht. Als hij zo meteen met zijn zalf binnenkomt, dan is het weer eerlijk. Beer, jongens, kijk daar, een trein! Waar? Een trein? Kijk, Hey, over trein gesproken. Je pakt de jeugdgrapjes weer op! Ik vind het niet leuk! Met je door gepest op de kleuterstoel. Oh, wat een zielige traan, man. Precies, heb je jezelf, jongen? Ik heb me lekker ingesmeerd. Goed zo, als je hem insmeert, dat is heel belangrijk. Waar is hij? Waarom gaat hij nou weg? Hij laat je in de steek, weet je waarom? Omdat jij een zielig klein kleutertje bent. Hè? Dat is niet waar. Train man. Ik ben een superheld van de stad, oké? Oh, superheld, hoor je dat? Laat me niet lachen. Zelfs Superman is nog beter. Anders mag ik jullie allebei in één keer. Maar kan je wel handelen zonder je lieve traanhulpje? Nee, dat kan maar je geen niet. Maak grapjes over mijn traanhulpje. Hij is de beste hulpje dat je kan bieden. Ja, tuurlijk. Maar goed, zullen we het eventjes afhandelen nu we het eerlijk hebben verdeeld? Dit is niet eerlijk verdeeld. Hey, daar ben ik een super schurk voor, hè? Hey, ja, neem afstand. Om jou af te maken. Neem afstand! Een superheld van niks is dit. Nee, echt. Een superheld van niks. Poestijger, kijk daar, een trein! Waar? Nog een trein? Waar? Ik kan ook nog meer grapjes maken op die slaan. Hoe zo, Poestijger? Hey, Traanman, je vinger. Ik ben er weer! Wat? Ik was achter de trein aangegaan, maar het was een nep trein. Waarom ga je nou telkens weg? Het spijt me, Traanman. Het spijt me. Niet. Je blijft nu hier. Sorry, ik zal hier blijven. Dat is echt een trein. Fuck. Nee, jongens, ik kan het niet meer aan. Ik ben niet de traanhulpje. Doe normaal, traanhulpje. Kom gewoon hier. Ik ben ook niet de beertijger. Wat? Wat? Wat gebeurt hier? Maar ik ben de Mono Mon Mon. Ik zal heersen over deze aarde. Niemand zal mij stoppen. Vervloekt poestijger. Hij is weg. Traman, gaat het? Wat is er gebeurd? Je bent neergehaald door de poestijger. Nee, dit kan niet. We moeten hem pakken. Rustig aan, Traanman. Je bent zwaar gewond. Wacht, ik breng je naar de traanmobiel. Kom mee. Traanman, de poestijger is ontsnapt. We moeten achter hem aan. Ik ben denk ik te gewond. Traanhulpje. Kom op, Traanman. Je kan het. Je bent een superheld. Traanhulpje, ik denk dat het erop zit voor vandaag. Ik ben te gewond. Oh. Moet ik je dan maar naar huis brengen, Traanman? Ik wil de poestijger pakken, maar... Not today. Morgen weer een nieuwe dag, Traanman. Morgen weer een nieuwe dag. Oké, Traanman, we zijn er. Je huis. Dankjewel, traanhulpje. Zie ik je morgen weer?
Ik zie je morgen weer om 8 uur voor mijn deur. Bedankt voor je inzet vandaag. Graag gedaan, Trama. Rust lekker uit. Tot morgen. Bedankt. Ik zie je morgen weer. Oké, dan ga ik ook maar naar huis toe. Wat een dag. Ugh, waarom moet ik dan weer ook in zo'n vreselijke rotbuurt wonen? Altijd door die gore steegjes hier. Nou ja, maakt niet uit. Ik ben in ieder geval bijna thuis, dus dat scheelt. Mijn huis is hier ergens bij het spoor. Haha, hallo meneertje. Leuk dat je er bent. Hallo? Poestijger! Wat doe je hier? Oh, doe niet zo moeilijk, manneke. Wat doe je hier, poestijger? Het gaat er meer om wat jij hier doet. Ik was onderweg naar huis. Ik heb net de traanman afgezet. De dag is over. Ah, dus jouw huis is hier dichtbij, hè? Zeker ook met je vrouw en kinderen, hè? Hm? Nee, helemaal niet. Dat zal ik wel eventjes onthouden. Wat weet je over Bertha? Oh, weet je. Nou, kijk eens die informatie die ik van jou krijg. Het wordt steeds makkelijker, joh. Verdomme, poestijger. Verdomme. Hey, als je nu één keer op mij gaat schieten, zou die kunnen maar snel naar beneden doen. Of je lieve Bertha zal niet meer lang meer leven. Maar... Oh, ja, mijn Bertha. Doe die kunnen maar even helemaal weg. Kijk eens aan. Zo ken ik dat kleine traanhulpje weer. Over hulpje gesproken. Dat maskertje mag je wel eventjes afdoen, meneer. Maar, verdomme... Zo, en alsjeblieft, dit maskertje is voor jou. Die mag je eventjes opdoen. Nee, waarom moet ik dit doen? Doe hem nou maar op of ik schiet je door je assen heen. Waarom ben ik een beer? Wat is dit voor masker? Oké, mooi zo. Goed, tap in. Het is mijn auto, poestijger. Ja. Vanaf nu ga je onder de naam Beertijger. Bij deze. Hoppakee, jongen. We gaan er vandoor. Waar ga je heen? Wat wil je van me? Ik wilde gewoon naar huis. Ja, dat weet ik. Maar je hebt nog heel de dag de tijd om gezellig maar eventjes te helpen. Oh god, ik weet niet of Traanman dit zo goed vindt, hoor. Wat is Traanman nou? Als je nog één keer Traanman in deze auto zegt, dan ga je neer. Oh man. Is dat duidelijk? Oké. Man, oh man. Ja, we moeten natuurlijk wel de misstad eventjes helemaal eventjes lekker omhoog krijgen hier in deze stad. Misdaad? Ja, tuurlijk. Wat, ik denk niet ook goede daden. Wat wil je van me? Wat wil je van me, poestijger? Ik wil dat jij zometeen eventjes wat leuks gaat doen voor mij. Voor mijn eigen entertainment. Maar ik ben een superheldshulpje. Ja, dat was je inderdaad. Maar nu ben je eventjes mijn hulpje. Wat? Wow. Goed, we zijn aangekomen. Oh mijn god. Wij gaan eventjes iets heel kwaadaardigs doen. Oh. Wij gaan eventjes hier wachten. Goed, we wachten eventjes op de trein en dan gaan we zwart rijden. Zwart rijden? Dat is wel een van de meest illegale dingen in de stad. Precies. Oh man. Kijk eens aan wat eraan komt, jongen. De trein. Daar is je trein. Oh. Succes met erop te gaan. Maar, je wilt dat ik erop ga? Succes met op de trein gaan, mijn vriend. Nee. En als je niet gaat... Oké, goed, ik ga! Succes! Oh man, waar ben ik nou weer in betrokken geraakt? Eerst ben ik een superheldenhulpje en nu ben ik een superschurkenhulpje onder de naam Beertijger? Oh jezus, dit is niet wat ik wilde. Dit is totaal niet wat ik wilde. Oh man, ik ben nu het hulpje van de poestijger en het hulpje van de traanman. Ik weet het allemaal niet meer. Wie ben ik? Wat is mijn identiteit? Ik weet het echt niet meer. Ik heb een identiteitscrisis, jongens. Aan welke kant sta ik nou? Ben ik nou de goede of de slechterik? De goede man of de slechte man? Oh man. Doe maar eentje voor het traanhulpje dit keer. Oh man. Oh man. Traanman. Of poestijger, beertijger of traanhulpje. Het een of het ander. Het goede of het kwade. Man. Ja, wacht. Dat is het. Man, oh man. Ik ben niet de beertijger. Ik ben niet het traanhulpje. Ik ben de man. Het is tijd om de wereld te vernietigen. Fuck de traanman. Fuck de poestijger. Ik ben hun vieze hulpje niet meer. Ik ben nu mijn eigen superschurk. Ik ga ze allebei neerhalen. Dat is mijn doel. Het is tijd voor de man om te zegevieren. Wat?
Doe normaal. Ik ben jullie aartsvijand, traanman en poestijger. Jullie kunnen mij niks maken. Ik ben de man van alle identiteiten. Vroeger noemden ze me de chameleon. Maar ik ben niet de chameleon. Nee, ik ben de monoman. Traan, help je. Ga naast traanman staan. Peertijger, je weet nog dat we samen op de kleuterschool zaten, toch? Dat was allemaal gespeeld. Hij zat bij mij op de kleuterschool. Wat? Ik heb het jaren kunnen volhouden met jullie twee stelletje mafkezen. Maar ik kon het niet meer volhouden. Dit is het moment om mijn ware identiteit te laten zien. Oh shit. Tegen de trein aan, nu snel. Nee. Huh. Shit, hij is wel machtig. Ik heb jaren met jullie samengewerkt, dus ik weet al jullie geheimen. Dus ik weet ook hoe ik de traan 20 moet besturen. Jullie zijn nog niet van me blijf af, jongens. Blijf van de traan 20 af! Jullie zijn nog niet de van traan mij 20. Af! Traan 20! Jullie zijn nog niet van mij af! Hey, niet de politie bellen. En jij ook, hè, bitch? Ik reken je helemaal de moeder.